De introductie van een schadeverzekering voor landbouwers moet een oplossing brengen in het verlies dat boeren jaarlijks lijden door wateroverlast. De verzekering kan dan als compensatie dienen wanneer boeren door weersomstandigheden en schade en verliezen hebben geleden. Dit gaf Jason Bakker, onderdirecteur regio Midden van het ministerie van LVV, vandaag aan tijdens de inspectie van landbouwgronden die onder water zijn gelopen door de hevige regens van de afgelopen dagen. Daarna crop insurance, een soort verzekering dat je kan aanplanten in je potty, dat je verbouwen kan doen, je een assurantiemaatschappij, dat je kan verzekeren aan Tori. Maar natuurlijk, voor zeer verzekerd, infrastructuur, naar alles andere moest optimaal. En blijk van het zo net, als aan de communicatie naar het land, naar de boeren, moest komen op gang, dat eigenlijk lastig naar lastig. Toch, voor het kanaal Tapu, we bel LVV, dat hier nog, het kanaal Jai Tapu, en dat op basis van acties naar de boeren, de LVV, de mij begin treffen voorbereiding dat mogelijke overstroming nog van te pas. Want ik vind dat de boeren het aan het leggen, de Canarie het op. En als alleen je kon, je kan beginnen sabi, want aan de eerste lijst is dat je zo. Dus een wisselwerking dat moest komen. Het lag al in de planning om de hoofdlozingen op te schonen, maar door de aanhoudende regens zijn deze werkzaamheden gestaald. Hierdoor zijn de landbouwgronden in Saramakka en op andere plekken in het land blank komen te staan. De schade is aanzienlijk. Jaar in, jaar uit, hè, niet vanaf vandaag, maar 30, 40 jaar al, zijn de landbouwers de dupe van compensatie. Er is nooit, komt nooit een compensatie in de vorm van financiën. Als er wordt gesproken, dan is het kunstmest, gesubsidieerde kunstmest. Maar waar het gesubsidieerde kunstmest gaat, weten we niet. Maar het komt niet ons toe. Een hele partij van Adjaso, allemaal de Tawatla. Miabi, Pipli, Bomki, Kozbanti, allemaal Isumugba. Wat zou je willen voor de regering? Ik wil de man een machine voor klimaat en Gotlo. If I go to climb, I would like to move. What biggest kadak ba? Ma watra kamopo. If LVV wani, no, I watra kamopo. There's a problem there. Ma dema no wani stress a problem that it. Loko mitak na dema ba. A problem there kontak. Baka wang yuru lang of 3 yuru lang watra kan sakama. Dema no arki unu stress. Masa mupsa. Das aslois mus baherbu. De loko aslois sab baina driklep. Mami eret dapat bahir susu tu klep. Mau wang meter dema opo dema gos ribi. Dapat fa wakana de watra. Watra no mamu potong. Elu ku fotra si, maina 2000 hektara watra kondisi. Da her aku tak her wayang bu disi, abigin sungguh ba. Kan ook zijn bijvoorbeeld als de lozingen op tijd geschoond worden. Ik zeg niet dat ze niet schoon zijn of zo, maar kan de wang verstopping de wang presitaka watra ne los. Daardoor wabi gebruik de pompo disi. Ja. En dat is wel een kost. Dus ook dat heeft het ministerie voor LVV natuurlijk een verrassing aan de zand dat die awatraik weer snel aan kosten die we zien. Het gaat om verschillende gewassen die zijn aangetast door wateroverlast. Volgens Jason Bakker is er voor dit vraagstuk een structurele oplossing in de maak. Hij legt verder uit dat de communicatie met de boeren verbeterd zal worden, zodat het ministerie op tijd kan ingrijpen als dit fenomeen zich weer voordoet. Vandaag is er alvast een WhatsApp-nummer geactiveerd dat eenmaal 24 uur bereikbaar zal zijn voor het doorgeven van dringende berichten. We zijn dus dan landelijk geconfronteerd met het feit dat er overal water is. En dus voor ons, voor LVV nu, meer werk om te kijken hoe wij de klachten kunnen gaan managen. In dat kader hebben we dus dan een hotline geactiveerd vanaf vandaag. En dat moet resulteren in het feit dat wij dat mensen de informatie ons doet toekomen waar de probleemgevallen zich voordoen. Wij gaan het in kaart brengen, waarbij we dus dan structureel dit gaan aanpakken. En dan nummer naar 8722-607. 8722-607. Dat is een nummer dat je kan appen. Zoals je appen, moet je appen op een nummer dat
en een probleem van je op. Als de mama actie, de mama doet een zang, de man kan gaan naar de resortkantoor voor LVV of de rayonkantoor voor LVV. Dat ben je op de betreffende resort naar de rayonleiders voor LVV en de man kan leggen de problemen dat toe.